We zitten met een probleem. Oei, Al onze wagons zijn gestolen deze nacht. dat is een catastrofe. Nogal. De leerlingen van de lagere school gaan ermee in onze steepsessies komen. Hoe gaan we dat oplossen? Ik denk dat we daarvoor naar hen moeten kijken. We hebben gehoord dat jullie Campus Het Spoor beter willen leren kennen. Wij, meesterdieven, hebben ingebroken in Campus Het Spoor en hebben alle wagons gestolen. Maar jullie kunnen deze terugverdienen. Per steamsessies kan je 3 wagons terugkrijgen. Zo kunnen jullie op het einde van het schooljaar jullie weg naar Campus Het Spoor terugvinden. Wij, meesterdieven, zullen jullie tijdens deze sessies ontvangen en begeleiden.